Dag vrienden van de poëzie. Gisteren, vrienden van de poëzie, hebben mijn oude, prachtige pennenvriend en ik hebben wij ons overgegeven aan braspartijen en geslimp. Want wij hebben het naderend afscheid van de vrienden van de poëzie alvast gevierd. Dat heeft hoofdpijn tot gevolg, vrienden van de poëzie. Maar de positieve kant van de zaak is dat we nu echte, diepe, innige vrienden zijn geworden. Kijk maar mee. Het bewijs. Niet dat we nu homo's zijn geworden of voordien al waren. Dat zijn we zeker niet. Niet dat we iets hebben tegen homo's. Die mogen de dingen doen die ze graag doen met elkaar. Bijvoorbeeld kusjes geven. Dat mag sowieso iedereen. En ook andere dingen natuurlijk. Waar we niet over gaan uitweiden vandaag, want het gaat, niet vergeten, over de poëzie. Vandaag Guido Gezelle, de Guy, zoals we zeggen. Gedicht O Lied. O Lied, O Lied, gij helpt de smert wanneer de rampen raken. Gij kunt, O Lied, de wonden in het hert, de wonden in het hert vermaken. O Lied, gij laaft de dorst. Gij blust het brandend blaken. Gij kunt, o Lied, de droge borst en het wee daarvan doen staken. O Lied, het zwijgend nat dat leekt nu langs mijn kaken. Gij kunt het, en uw kunst is dat. Gij kunt het honing maken. O Lied. Dank u wel, Guido Gezelle. Ik pak mijn stoel mee. Ja, met de stoel. Vrienden.